je dich vandaag oefenen. Je denkt, ja, dan moet je even gaan kijken. Je zit wel heel vroeg aan het oefenen dit jaar. Ja, voor Zund natuurlijk heel vroeg erbij inderdaad. Met het weer is hartstikke goed en dan moesten ze ervan profiteren. Want als ze met regen zouden moeten marcheren. En dat kan natuurlijk op het OLS, op Kinger OLS natuurlijk wel gebeuren. Maar we profiteren er nu van. En dan moesten ze alles uit de kast halen wat ze hebben. Wie lang zit je al aan het repeteren? We zijn in januari eigenlijk gestart met het theorielessen op school. Over het verhaal over de schutterie, wat betekent de schutterie, wat heeft die voor een functie in het dorp en ja, wat is mijn functie binnen de schutterie. En ja, goed, en heel gauw genoeg zijn voor na de carnaval gestart met de trommelaars, zodat voor het melodietje wat ze spelen op straat, dat we dat al onder de knie kregen voordat we ook begonnen met marcheren. Wat vinden de kinderen ervan, bijvoorbeeld zijn theorielessen? Dan komt de schutterie in de klas, wie reageren ze dat? Nou, dat vinden ze toch wel interessant, want het is heel wat anders. Ze zijn natuurlijk, en gelukkig heb voor dit jaar het jeugdige die wat ook bij ons in de schutterie zijn en ook toevallig nog een meisje wat in Heidse bij de schutterie is. Nou ja goed, dan zien ze die kinderen groeien, want er wordt het verteld hoe ze ook deelgenoot van zijn. En dan kunnen die heel snel daarop reageren en acteren om hun schoolkameraadjes en kameradinnen wegwijs te maken in de schutterie. Nou, en ik moet zeggen, het was heel interessant, het was ook altijd heel stil. En dat ze ook met hele belangrijke vragen komen. Ja, maar zijn vraag. Wie oud is de schutterie en wat heeft de schutterie nu voor een functie? Nou ja, goed, en dan vertelt ze inderdaad, hè, goed, als ze dan kijkt en dat ze in Roggel 2 schutterieën hebben, hè, we hebben Sint-Petrus Roggel en we hebben Sint-Paulus Roggel. En waarom kan dat er 2 schutterieën zijn? Nou ja, dan vertelt ze legt ze die kinderen dat doet. En het fijnste is gewoon dat ze dan op een gegeven moment toch klaar zijn om te zeggen van en wanneer gaan we dan nu echt beginnen met trommen en met scheten. Want daar gaan ze het eigenlijk wel voor door. Opgelet! Schutterij! Geef 8! 1, 2, 3. Voorwaarts! March! Nu zit je al een paar weken in de boete aan het gaan met de kinderen van hen. Is het moeilijk dat leren marcheren? Nou ja goed, weet je, dat is toch wel even een kneepje weten. Dat ze denken van nou ja, dit is altijd links aan marcheren. Maar ik stond ervoor versteld van dat we al binnen 3 weken echt wisten van nou dit gaat zo en dit gaat zo. En nu is het gewoon echt oefenen, oefenen, oefenen. En dan zien ze dat ook wel dingen nog fout gaan. Maar goed, we hebben nog even. 27 juni is nog een paar weken, dus we hebben nog even goed tijd om te oefenen en dan komt het er wel. En de muziek?
En de muziek, nou ja, de muziek, daar zijn van januari dan natuurlijk al de carnaval met gestart. En de muziek, ja goed, die is eigenlijk al jaren hetzelfde. En de kinderen weten al, als ze het deuntje toch huren, hè, het is hoedje van papier, wij kennen het niet. En dan gaat het heel snel dat de kinderen ook wel snappen, oh ja, dat gaat zo en dat gaat zo. En daar moet ik ook van zeggen, dat heel snel onder de knieën is. Dus en met oefenen, met trommen echt apart, daar gaan we ook nu naar de meivakantie met stoppen. Zodat we dat gewoon op vrijdag weer altijd erbij kunnen pakken als we ook echt de exercitieoefening doen. En dan hebben de kinderen ook weer het woensdagmiddags vrij. Hè. En je hebt toch een hele grote groep dit jaar, hè? Ja, we hebben geloof 38 leerlingen, dus dat is op zich wel een fijne groep. Je kent ook weer alle gelederen uitbeelden die wat een schutterij met zich meedraagt. En ja goed, en het is altijd hartstikke fijn. En het maakt niet uit wie groot de groep is. Het gaat zich erom, de kinderen moeten plezier erin hebben. En alles wat erbij komt, dat is allemaal metgenomen. Moeten ze dan nog uniformen maken? Heeft de schutterij dan nog een rol in, of is dat echt voor de school? Nou nee, we hebben met ouders een aantal tijdje geleden al het uniformpjes weer gemaakt. Daar proberen we nog ieder jaar even mee door te gaan en te verfijnen of aan te passen. De bedoeling is voor volgend jaar weer het heel niets uit de toverhoed te trekken. Dus we doen dit jaar nog met de pakjes net als vorig jaar. En volgend jaar kijken we dat we weer in het nu gestoken kunt worden. En je hebt een hele mooie jel. Dat is toch heel belangrijk op een kinderles. Ja, dat is succes gegarandeerd, zou je gaan zeggen. Ja, ze hebben en dat jel is ook al heel vroeg, want daar komen ze ook al, geloof ik, de derde les met van, nou, we hebben ook al een jel. Nou, en ik vind een stevige jel, een jel waar alles in zit, met name het teambuilding. En dat is het belangrijkste. En ja, of dat succesvol is, ik zeg altijd, met door is veel leuker dan winnen.
Want toch gaat het om. En als we dadelijk zien dat er door 36 scholen zijn die wat zich presenteren, nou, dan kan ik alleen maar toejuichen dat het schutterswezen wel onder de aandacht is. En dat is toch het zich mee ik denk Limburg breed, als ik kijk naar mijn schuttersvrienden in Limburg, dat we er goed aan doen dat we de scholen zo wijd krijgen dat ze weten van, er is ook nog geen angst dan alleen maar een harmonie of een voetbalclub of een tennisclub. Maar dat is de schutterie. 5, 8! 1, 2, 3...